Mooi hè, als je in de put zit, in ieder geval nog een mooi deksel. Goedemorgen, het is donderdag, het is even over 10. We zijn nog steeds in Boedapest. Gelukkig wel. Gelukkig wel. En we gaan nu naar het station, niet omdat we de trein moeten hebben, maar Omdat we hem gewoon even willen zien. Het is een mooi station. het is een mooi station. Nou, we gaan je nu een mooi station laten zien. Nou, we gaan niet met de trein, maar wel met de metro. Ja. Dus nu onder de grond. Nummertje 4, waarom? We hebben een travelcard, daar moet je er ook gebruik van maken. Ja, dat vind ik ook wel. En met die travelcard, dat is wel handig, kost bijna niks. Nee. We waren geloof ik 10.000 forint kwijt. Nou, dat is ongeveer 30 euro voor 2 personen. Kunnen we 7 dagen onbeperkt met al het openbaar vervoer in Boedapest. Ja, en je hebt, stel je vindt een week te lang. Kijk, wij zijn natuurlijk 4 dagen, er was geen 4 dagen optie. Dus we hebben 7 dagen genomen. Maar je kan ook voor 24 uur nemen of voor 72 uur. Alleen dat was voor ons net te kort. Net te Dus kort. we hebben een week gedaan. Maar wel goed geweest. Nou, we zijn binnen en daar zijn we in Rotterdam wel eens in de markthal geweest. Dat was echt hysterisch. Ik vind het hier nog rustig. Het is ook best rustig. Nou, wat wel opvalt als je hier rondloopt is dat ze natuurlijk gewoon kaas en worst en zo, groenten, dat hebben ze overal. Drank hebben ze overal hier. Maar Uiteraard. vooral ook heel erg veel paprika's. En niet alleen gewoon de paprika zelf, want ik Nee. noemde net al groenten, maar ook paprika poeder, paprika pasta, paprika potjes, Paprika dit. zelf, paprika peeltjes, noem het maar op, eigenlijk alles met paprika Alles met voor. paprika. Want wij denken dat we in het Westland veel paprika's hebben. Maar hier hebben ze er nog meer. A few moments later. Nou, we zijn intussen weer uit de markthal en ja, jij bent een beetje teleurgesteld, hè? Ja, ik ben nog steeds op zoek naar zo'n swirlbroodachtig iets. Dat heet kurtelskalaks. Pardon mijn Hongaars, je kan dat niet. En die schijn je overal te kunnen kopen. Maar we zijn er nog steeds niet tegengekomen eigenlijk. Nee, je kunt ze overal kopen, behalve waar wij zijn. Dit hier achter ons is het Hilton. Wat een graflelijk pand is dat. Ja, volgens mij is dat echt wel de Hilton. Er zit ook nog wel horeca onderin. Je ziet bijvoorbeeld de Starbucks. Starbucks zit hier achter Tuurlijk, ons, zeg maar. logisch. Maar dan ga je naar de buren kijken. Zo, dat is ineens een heel ander plaatje. Dan kan je beter daar logeren, denk ik. Ja. Tenminste, als het net zo mooi is als dat hij er van Het buiten zal uitziet. wat kouder zijn van binnen, denk ik. Toch mooi. Toch wel mooi. Mooi hè, als je in de put zit, in ieder geval nog een mooi deksel. We nemen het eigenlijk wel terug hoor, want je ziet hier het Hilton. Het is toch wel Voorkant- ietsjes mooier hè? De voorkant is best aardig, Je ja. kunt het zeggen. De achterkant dat moet je dan niet wezen. Maar goed, je komt als het goed is toch via de voordeur, neem ik aan. Of via de garage, maar die zit aan de zijkant. Dus ook Ja, lelijk. maar dan ga je via binnenkant. Ik neem aan dat dat mooier is voor die prijs.
Muziekinstrumentenmuseum is gevestigd in een kasteel. En Bartók die heeft hier gewoond, die had hier een werkkamertje. Maar ook deze meneer, Liszt, die heeft hier dus gelogeerd. En vandaar dat het een heel bijzondere plek is voor de klassieke muziek. En dat hier allemaal prachtige instrumenten staan. Ik heb wel met deze sectie, ik zou er niet aan moeten denken om zo'n ding te moeten poetsen. Want ik denk dat je een ongeluk schopt erop. Nou, ze hebben hier ook instrumenten voor ons. En ik ga nou niet naar jou omdat jij zo'n klein meisje bent, maar jij hebt instrumenten gevonden voor Bob en zo. Kijk, mini-gitaartjes, een mini-viooltje. Even ter illustratie mijn hand erbij. Mijn hand is zo groot. Nou, die is al kleiner dan mijn hand. Geen kleine strijkstokjes, hè? Nee, maar we kunnen misschien wel een tandenstoker pakken. En dan een paar daar erop. Van mijn kenning. Nou, tandenstoker, dat kan zelfs met mijn haarlengte nog wel, denk ik. Die snorharen, dat wordt wel Met mijn snorharen zelfs? Nou, stevig, denk ik. Het weet zal je wel wat? een mooi geluid geven. Ik laat het wel groeien. We zijn er weer uit. 5 minuutjes later. Nee hoor. Het is iets langer geworden. Ietsje langer, maar het is niet zo heel erg groot. Ik ben ook in Berlijn in het Muziekinstrumentenmuseum geweest. Nou, daar waren we geloof ik wel een uurtje of 2 bezig of zo. En nou, dit was 8 ruimtes en dan ben je er doorheen. Ja, en er staan sowieso, het is Hongaars. Er staan wel Engelse bordjes, maar je hebt zulke labtekst in het Hongaars. En een klein stukjes voor Engels. Dus ja, je bent er dan snel doorheen. En Wel fijn dat als je Engels leest dat je niet zulke lappen hoeft te lezen. dat scheelt dan ook wel weer. Maar ja, ik lees snel, dus ik ben er altijd snel doorheen, eerlijk gezegd. Ik vond het wel interessant. Ik heb wel wat, er zijn heel veel violen te vinden, vooral achterin. Vond ik wel interessant. En verder, ja, ik ken die componisten niet echt. Dus ik weet niet. Wat me wel opvalt, het is een museum voor muzikologie eigenlijk, om het even goed te vertalen. Dat het alleen maar eigenlijk wat oudere muziek is. Dus geen gitaar te vinden, elektrisch versterkte Eentje, instrumenten. was er 1 gitaar en dat was van een vioolmaker. Ja, zo'n klein dingetje. Nee, echt serieus. Dan gaan we terug. Dan gaan we terug ook. Nee, we gaan niet terug. Maar heel weinig gitaren, sowieso geen elektrisch versterkte instrumenten. Ik vind dat toch eigenlijk wel, als je het echt over instrumenten hebt, dan hoort dat er wel een beetje bij. Het was echt Hongaars, hè? Dus er waren een paar belangrijke Hongaarse componisten. Daar hebben ze over verteld en over hun leven en over heel veel van hun notitieboeken en zo. Ja, dat was het. Wel interessant, maar ja, we missen nog wel wat in de muziekwereld. Ik heb wel Uit een de beetje muziekwereld. medelijden met dat vrouwtje dat daar werkt, want die loopt daar dus de hele dag rond. Nou, wij waren echt net de enige bezoekers. Ik weet niet hoe druk het normaal is, maar Hele verhalen gelijk tegen ons. Echt, lijkt me dat je je kapot kwam je verveelt. amper vanaf van die mevrouw. Niet normaal. Van een museum met eigenlijk alleen maar wat oudere instrumenten naar een eiland waar ze ook wel de elektrische varianten kennen. Nu even niet. Nu even We niet. zijn even aan het bijkomen. We zijn ongeveer 2 weken te laat voor Sziget en volgens mij is Sziget ook het bekendste Hongaarse woord in Nederland. Ja, want Sziget is eigenlijk Hongaars voor eiland.
Dus ze hebben meerdere Szigetten. Maar Sziget is ook een festival. Het festival wordt op een eiland gehouden. Het Obadai-eiland. En daar zijn we nu. Wat toeval dat ze dan dat Sziget Festival ook op een eiland houden. Nou. Had ik nooit kunnen bedenken. Nou. Nou hebben we dus net eerst de hele stad doorgelopen. 3 kwartier op een boot gezeten. Wel mooi hoor, de Donau, daar verder niet van. Nou lopen we hier op dat eiland. Maar sorry, er is hier echt geen pepernoot. Nee, er hoort ook geen pepernoot te zijn. Wat was er zo bijzonder aan? Waarom wilde je hier zo graag heen? Nou, ik ben dus al een keer eerder in Boedapest geweest. Dat was dus voor het Sziget Festival. 5 jaar geleden. En dat was gewoon zo ontzettend leuk. Dus ik dacht, nou, we zijn nu in Boedapest. Dan moeten we toch weer eens een keer even naar het Sziget-eiland terug. Ja, maar, voordat jij begint. Het is natuurlijk wel een paar weekjes geleden ook Sziget geweest. Sziget 2016. Je wilde gewoon de bende zien. Het is wel een beetje ramptoerisme. Het is een beetje een spookeiland. Ja, Je hebt volgens mij wel wat tentjes, maar... Het is eigenlijk net een beetje als het Zuiderpark. Het is 1 keer per jaar leuk om er te komen. Dat is met Parkpop. De rest van het jaar kun je er eigenlijk beter wegblijven. Leuk is als je in het buitenland bent, dan heb je altijd van die aankondigingen van series en films en zo. Ik weet niet waar deze film over gaat, maar ik heb al wel een idee hoe hij bevalt. We zitten nu bij TGR Fridays en jij wilde hierheen want het is een ontzettend hippe tent. Ja, ontzettend. En 5 jaar terug toen ik dus al naar Sziget ging en naar Boedapest, toen gingen wij hier eten en ze hadden hamburgers gemaakt. Hamburgers? Ja, hamburgers. Ja. aandacht. Maar dan gemarineerd in Jack Daniels saus. En dat hebben wij later ook nog eens een keer gemaakt. Dat proberen wij thuis heel vaak. Ontzettend dat lekker. klopt. Maar dat heb ik van hier eigenlijk vandaan. Dus wij dachten, nou weet je wel, als we toch in de buurt zijn, dan gaan we niet eten, geen hamburgers dan, want ze hebben geen vegetarische hamburgers. Dat is dan weer jammer. Dat is dan weer jammer. Maar dan ga je nog wel lekker drankje doen. Ik weet wel dat wij thuis gelijk weer een hamburger gaan maken en dan even een beetje Jack Daniels eroverheen. En misschien gaan we deze cocktails ook even naproberen te maken. Ja, ik durf het niet aan om, want ik ben eigenlijk helemaal niet zo van de cocktails, maar ik durf het niet aan om hier te gaan zitten en dan om een simpel biertje te vragen. Dus... Kom even maar uit. Vandaar dat het toch een cocktail wordt. Ja, dus nou. Ik ben benieuwd hoe die is. Lekker hoor. Weet je wat ook wel fijn is? Zo'n cocktail kost dus hier 1590 forint bedoel ik. Bij ons kost dus ook 15,90 in euro's, alleen 1590 forint, dat is een eurotje of 6. Look at it. Ik kijk ernaar. Goed gedaan. Zo, het was best zwaar, moet ik zeggen. Maar ze zijn
Nou ja, leeg zijn ze niet, dat zag je, maar ze zijn in ieder geval op. Ja, er zit alleen nog een beetje ijs in, maar Ja, maar ja. dat geloven we wel, toch? Dat hebben we in Nederland. Ja, en wat muntblaadjes van mij, maar ja, ik heb er nog een paar weggekoud. Ik vind het wel Wil je mijn kwart citroen ook nog hebben anders? heel verleidelijk, maar nee dank je. Nee, we gaan er een eind aan breien voor vandaag. Ja. Morgen gaan we weer terug naar huis. Maar, Ja, want het was vandaag natuurlijk dag 3, morgen dag 4 met de terugreis. maar voor die tijd gaan we nog wel een heleboel andere dingen laten zien, vooral. En we gaan natuurlijk zelf ook een heleboel andere dingen beleven. Dus dat zie je morgen. Tot dan. Doei! Doei!